Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij Omroep ZVL. Mijn naam is Nicole Wieme. Vandaag zijn we te gast bij het strandpaviljoen De Piraat in Katzand. En kijk eens wat een prachtige omgeving. En ik heb hier een bijzondere gast aan mijn tafel zitten. Met een passie voor Muziek. Nou, Elton, vertel. Muziek en meer. Mijn passie voor muziek is begonnen eigenlijk al vanaf klein kind. Papa die plaatjes draaide beneden, weet je wel, met de koptelefoon op. Ik was altijd een moeilijke slaper en ik weet nog goed, dan ging ik naar beneden en dan mocht ik altijd meeluisteren. Het waren altijd, ja, nummers van Gary Rafferty, Bruce Springsteen, Eric Clapton, CCR. Maar ik was toen nog niet echt bezig met instrumenten bespelen of wat dan ook. Ik had wel altijd een liedje in mijn hoofd, dat heb ik nu nog steeds. Dat is af en toe heel leuk, kan af en toe ook heel tergend zijn. Toen ik 13 was, deed ik eigenlijk DJ-werk met mijn broer. En toen ik 15 was, had ik mijn eerste echte bandje. En tussen mijn 15e en 18e ging ik steeds naar het zwaardere genre toe, de metal. Kan ik me nog wel herinneren, ja. Ja, eigenlijk als je het in perspectief zet, is het nog niet zo heel lang geleden, maar het is wel een mooie fase geweest. Wel een fase die ik min of meer afgesloten heb, zeg maar, door andere dingen te gaan doen. Maar het blijft wel altijd hier in het hart. Ja, toen vanaf mijn 18e metalbands gehad, metalbands tot... En kan je wel meer vertellen wat is metal? Want bij mij komt er natuurlijk over van, excuus, maar geschreeuw. Ja. En ja... Voor veel mensen klopt. Nou, je hebt heel veel subgenres in het metal. Dus black metal, death metal, speed metal. De metal die wij maakten was eigenlijk crossover, dus een mix tussen rap, clean zang en grunten. Dus dat zware, ik zal het niet even te hard doen, want het is heel erg vredig op het strand. Maar ja, dat was de mix die wij deden, crossover. En dat was echt jaren 90 kwam dat op, zeg maar, met bands zoals Limp Bizkit en Korn. Die dus al die verschillende elementen pakten en dat gewoon in een soort van smeltkroes gooiden. Ja, en wij vonden dat helemaal te gek. Dan praat je 1994, 1995. Ik ging naar mijn eerste grote festival, Dynamo Open Air. Waar toen 100.000 mensen op afkwamen in 3 dagen. En dat was voor mij, ik was 18, ja, en dat was het. Dan heb je natuurlijk ook heel veel gereisd. Ook in het buitenland gezeten? Niet zozeer in het buitenland als Duitsland of wat dan ook, maar in België inderdaad heel veel opgetreden. Dat is ook buitenland, hè? Dat is ook buitenland, klopt. Maar het voelt eigenlijk meer als een soort van next of kin, ja precies dat. En ja, West-Vlaanderen, ik ken weinig plekjes waar we nog niet gespeeld hebben. Dus, maar toen ik de Rock Academie deed, in 1999 zijn we begonnen, eerste lichting. Toen zat ik daar nog heel erg in. En samen met mij waren er ook nog een paar die ook echt in die metal scene zaten. Maar je merkte wel al meer dat het echt richting pop, rock en dan echt milde rock, songwriting. En eigenlijk als je metal maakte, dan was je toch een soort van buitenbeentje, want het was maar herrie. Dat is heel frappant, want eigenlijk is metalmuziek een van de meest complexe dingen om te maken. Ja, je zei tegen mij dat je klassiek geschoold moest zijn. Ik denk, ja, hoe moet ik dat zien? Je hoeft niet per se klassiek geschoold te zijn, maar de meeste metal die je nu terugluistert zijn wel klassiek geschoolde mensen. Ja? Dat is echt een enorme kennis hebben van theorie. En die dat vermengen met de meest jazzachtige akkoorden zelfs. Dat zie je nou ook heel erg veel terug in de metalsoort van nu. Heel erg moeilijke akkoordprogressies, moeilijke ritmes. En in onze tijd was dat allemaal wat simpelder, zeg maar. En nu heb je dus echt meer die inderdaad, echt 5/8'ers en ook de snaren zijn ook veranderd, want ze hebben er tegenwoordig ook 7 of 8. In mijn tijd was dat gewoon 6. Oké. Gewoon heel simpel en de bedoeling van die snaren, snaar meer is, je kan steeds lager spelen, zeg maar. Ja. Dus je hebt nu bands zoals Meshuggah die de grondleggers van gent, heet dat dan. Dat is dus ook weer een genre, gent. En die zijn dan weer begonnen om echt heel laag te spelen, zelfs tot aan G. En dat was ongekend in onze periode om zo laag te gaan spelen op je gitaar. Dus dat is uitzonderlijk dan. Dat ligt gewoon aan je snaren dan, van de gitaar. Ja, de snaren en de dikte van je snaren. En
Je hebt natuurlijk, dit is een standaard hals van de Fender Stratocaster. Maar die halzen waren echt al, er komt er al zo'n stuk bij. Ik kon ze niet eens pakken, want ik heb heel kleine handen dus. Ja. Maar mijn interesses lagen daar ook niet meer. Dat liep af. Maar jij bent op de Rock Academie gekomen en Ja. dat doe je niet zomaar. Nee, ik moest auditie doen. We waren de eerste lichting nogmaals in 1999. En toen heb ik praktijkexamen gedaan en theorie-examen. En dan moest je uit disciplines kiezen. Dus je had onderneming, performing, gitaar, bas, dan de instrumenten enzovoort. En ik wilde gitaar en zang. Dus ik ging op voor 2 disciplines. En de dag eigenlijk dat het mijn jaarcontract afliep bij de woningvoorziening waar ik werkte als begeleider, viel de envelop op de mat, de verlossende envelop. Geweldig. En hoorde ik aan de andere kant van de lijn van mijn moeder, oh je hebt het gehaald, je hebt het gehaald, weet je wel. Dus ik was dolblij, want voor mij was het in één keer, ik kon naar Tilburg. En ik ben ook maar een boerenjongen, hè. Ik kom uit van West-Vlaanderen. En in één keer ging ik naar de stad. De wereld ging voor je open. De wereld hè? ging echt letterlijk voor me open, ja. Ik was daar wel eens geweest, maar niet om te gaan wonen. En nu ging ik daar echt wonen. En ja, werken en een opleiding, werken aan een netwerk ook natuurlijk. En het was een heel erg mooie tijd. En heel veel mensen leren kennen. En met sommigen heb ik nog steeds contact. Dus Ja, dat maar is dat wel- zat niet de minste bij jou in de klas. Nee. Wie dan? Nee. Nou, ten eerste werd ons al verteld van aan het eind van de rit gaat er echt maar 2 of 3% zijn die het maken. Ja. En daar waren ze heel eerlijk in. En er zat dus bijvoorbeeld een Danny Vera bij, de Jacqueline Govaert van Cresip en Floor Jansen van Nightwish. En die is echt heel, heel erg groot gegaan Ja? met die band. Ja. Zij adoreerde die band zelf al toen ze op de Rock Academie zat. Zij zat toen in After Forever. En zij keek naar die posters van Nightwish. En ja, zij kreeg op den duur ook een telefoontje van de manager of van een van de bandleden van Nightwish van would you like the job? En ja, ze zei van Ja. helemaal trillen en begon te huilen en zei, natuurlijk. Maar dat had wel consequenties, want ze moest naar Scandinavië verhuizen en ze boomde echt gewoon heel hard. En dan praat ik echt over Wembley stadion en dat soort dingen. Zoals ook bij Beste Zangers van Nederland, dat programma. Ja, ik ken daar iets bij de Phantom of the Opera. Phantom of ja, the Opera. Daar heb ik van gezien, ja. Klopt. Ja, Dat heeft ze toen gedaan met, ik kan even niet op zijn naam komen. ja ik ook. Ben ook even aan het graven. Die zit ook ver diep, maar die man had een dat is super wel- stem. Precies, ja. Het is jammer dat we er even niet op gaan. Ik Nee, heb zijn naam en een trapje niet mee, hè? 600 keer genoemd. En, Ja. Maar ja, in ieder geval, die staan ook in de Ziggo Dome en H&M en dat soort echt grote stadions. Dat is allemaal uitverkocht. Ja, Henk Poort, Henk Poort, ja. Dankjewel. Klopt. Ja, Henk ik Poort. kan mezelf nooit vergeven als ik het niet... Nee, inderdaad. Ja, Ja, maar ik moet eerlijk maar zeggen. toen, dat was grappig, was het moment dat zij bekend werd in Nederland. Ja. Ja. Want in Scandinavië, maar door dat programma kregen die Nederlanders die kregen daar lucht van Floor Jansen. Wow. En dan liep je hiernaast. En daar liep ik naast, weet je wel. Floor is dan net tegen de 1,90 meter. Je weet zelf, ik ben 1,60 meter. Dus we liepen dan ook wel eens door de gang bij de Rock Academie. En Juan González, mijn gitaarleraar, die lachte dan heel hard. En als jullie kinderen zouden krijgen, wat komt daaruit, weet je wel. En we lagen samen ook in de deuk. En natuurlijk was het allemaal de scène gezet, maar heel lief persoon vooral. Ja. Down to earth. Met dat heerlijke Limburgse accent van haar. En ik heb nog fantastische opnames van haar, waar ze Mexico zingt van de zangeres zonder naam. Maar daar zal ik haar verder niet meer lastigvallen. Maar ik was altijd degene die alles opnam. En dat weten hun ook wel hoor. Ik had altijd mijn cassette recorder erbij. Ja. Of ik vroeg gewoon het geluid direct uit het mengpaneel van de geluidsman. Dus ik heb nog hele mooie schatten in de archieven liggen. En misschien als we ooit oud en bejaard zijn, dat we die met toestemming van nog een keer naar buiten kunnen brengen. Want ze zijn heel erg leuk. Ja. Ja, absoluut. Nou, misschien zitten we dan hier ook nog samen. Dat Wie hoop, weet. dat hoop ik wel. tuurlijk. Ja. Ja. Maar je theorie. Ik denk, wat moet je nou theorie-examen doen? Hoe doe je dat? En praktijk? Ja, praktijk. Ik denk je gitaar. Ik zie je gitaar. Ik hoor je zingen. Ik heb je horen zingen. Ja. Nou, daar krijg je echt kippenvel van. Maar je Dankjewel. hebt een dijk van de stem. Dank je. Dan denk ik, ja, die man die moet daar bij Concert by the Sea staan. Ja, dat meen ik echt.
Dat zou ik ook willen, maar dat is niet iets waar je zomaar tussen komt. En ja, dat zijn toch de grotere namen, weet je wel, zoals Anouk en Raccoon en noem het allemaal maar op. Maar er ligt zoveel talent hier en dan denk ik, jongens toch. Nou ja, dat is vaak ook frustrerend. Ik zie zelf ook heel veel jong talent en ook in België vooral zie je ook heel veel, en juist die kleinere clubs, en in Nederland is dat veel minder eigenlijk, leeft dat echt gewoon. En dan kom je pareltjes tegen, maar die pareltjes die komen niet. Die komen niet verder. Nee, je hebt geen netwerk rond je. Nee, en of dan de muziek te ingewikkeld is, of kijk, je moet er ook zelf achteraan zitten. En dat is het wel. Je moet, bij Danny is het ook niet komen aanwaaien. Die heeft echt zijn spreekwoordelijke kont ervan afgewerkt om te komen waar die nu is. Ja, die hebt natuurlijk Esja natuurlijk. Ja. Hè? En dat was natuurlijk ook de opstap om weer verder te gaan. Ja. En ja, twee lieve leuke mensen. Kijk eens waar die nou is. Ja, ik bedoel, super. Fantastisch. Maar ik denk ook, als je op dat niveau zit, dat je je eigen moet beschermen. Dat je ook wordt geleefd. Ja, maar daar is hij wel heel erg goed in. Ja. Hij is wel heel down to earth en nog steeds wel. Kijk, en inderdaad, het is moeilijker om zo'n persoon te bereiken, weet je wel. Want ik stuur hem wel eens een appje en dan moet je het ook niet gek vinden dat je geen app terug... Want de beste man die krijgt misschien 300 tot 400 apps. Maar als ik Danny zie, is het wel lachen, want hij rijdt ook wel eens op zijn scooter rond in Middelburg. Gewoon. Weet je wel, gewoon. en dan heeft hij ook fruit en groentes van de markt gehaald. En heel gewoon, weet je wel. Ja, Hij heeft geen air. Dat is toch hartstikke mooi. Ja. Waar ik ook wil vragen aan jou, je had het over Art Efficient Intelligence. Kan je me daar wat van vertellen? Want nu AI. zit AI. Ja, want nu zitten we Artificial natuurlijk in een hele andere genre. ChatGPT, noem maar op. Ja, klopt. ik ben natuurlijk uit een heel andere generatie, maar ik hobbelt wel mee. En dan wil ik altijd alles proeven. Kan je er wat van vertellen? Want jij componeert zelf. Klopt. En nu is er heel wat anders aan de gang. Er is een ontzettend turbulent iets in de gang nu, ja. En dat is inderdaad, het heeft te maken met artificial intelligence en de toepassing daarvan. Ook qua songwriting, maar ook qua techniek, qua sounds. Vroeger had je zulke versterkers met zulke boxen. Hoe groter, hoe beter? Hoe groter, hoe beter. Tegenwoordig zit alles in een compact doosje. En er zitten dan 6000 geluiden in. En die kun je allemaal uploaden of downloaden. En je kan klinken zoals Eric Clapton of wat dan ook. Dus die users die uploaden die geluiden, jij kan ze downloaden. Jij kan je eigen geluid kopiëren uit jouw versterker en daarin zetten. Dus daar zijn ze al heel erg ver mee. AI wordt nu, je hebt voor- en tegenstanders van AI. Ja. Heel veel mensen zijn er bang van. Het staat natuurlijk nog redelijk in de kinderschoenen. Ja. Maar ik denk stiekem dat ze al veel verder zijn dan dat wij weten. Ja, dat weet ik wel bijna zeker. Ja. Maar het is nu bijvoorbeeld inderdaad bij ChatGPT, je voert een tekst in en je zegt maak een nummer voor mijn moeder. Ze wordt 73 jaar, ze heeft dit en dit meegemaakt, we gaan op cruise in mei. En bom, Het komt eruit, het nummer hè? komt eruit. En hoe meer data jij invoert, hoe gedetailleerder het nummer wordt. Want als je bijvoorbeeld zegt ik wil het in toonsoort D en de opeenvolging daarvan, verzin die maar, dan vult hij daar ook in. En het is nog lang niet perfect. En dit geldt ook voor het grafische gedeelte. Je ziet heel veel CD-hoezen die echt ontworpen worden nu met AI. Ik moet zeggen, het ziet er vaak heel mooi uit, maar er zijn ook heel veel dingen die dus gestolen worden van andere kunstenaars. En dat vind ik een heel kwalijke zaak. Ja. Ja. Dat is ook zo. Elton, heb jij nog tot slot van ons leuk gesprek nog iets toe te voegen? Want ik zie een heel mooie gitaar ten aandenken van je papa. Ja, mijn pa is er, maar hij is nog in leven, hè? Maar ik heb deze, dit is wel een heel speciaal gitaar, omdat ik die gekregen heb van, hij heeft er echt, de laatste jaren toen hij nog in de band actief was dit gewoon zijn main instrument. Dat, als hij kon praten, dan zaten we hier nog tot volgende week. Ik zou nog wel uren met jou kunnen praten. Ik ook. En mijn moeder heeft al boekjes bij, die heeft alles verzameld. Ik denk dat ik 3 van zulke boeken heb. Nou, die gaan we dan eens op een rustig moment samen doornemen. Ja. En wat ik nog wil zeggen, waar kunnen we jou zien? Je kan ons vinden op www.facebook.com/stukcoverband. Daar staat alle info. Je kan geboekt worden via onze toetsenist, je kan geboekt worden via mij.
Alle telefoonnummers staan erbij en we hebben verder niet echt iets van een officiële website, maar dat is gewoon genoeg om bij ons terecht te Om komen. bij jou te komen. Elton, wat wil je voor de toekomstige mensen die dus eigenlijk het vak willen gaan uitoefenen? Hoe heb jij daar in gedachten? Ik zou op dit moment graag zien dat er meer geld gestopt wordt in scholen, in het onderwijs en ja, met muziek. Dus dat die subsidies een keer even lekker opgeschroefd worden, want er is gewoon heel veel gebrek aan, merk ik wel, in de klas. Gewoon muziek in de klas en het verbindt en het geneest, het is therapeutisch, het brengt mensen bij elkaar. Ik denk dat dat heel erg belangrijk is, dat het aangemoedigd wordt. En ja, laat de regering daar maar een keer even een flinke subsidiepot voor opentrekken, want het doet veel met mensen. Ja, muziek is emotie, muziek is verbinding Muziek is passie. en het is passie. Dus Elton, ik wil jou van harte bedanken dat je bedankt. de moeite nam om bij mij hier aan tafel te zitten op dit mooie plekje. Ja, kijk nou toch. En dan wens ik de kijkers een fijne avond.